Jij en ik. Wie is die jij dan? Nou ja, eigenlijk is het eigenlijk voor mijn geval is het mijn dochter. En we hebben eigenlijk ik heb een beetje meegeholpen om de tekst een klein beetje een draai te geven. Maar het kan eigenlijk voor iedereen gelden. Maar voor mij persoonlijk is het mijn dochter. Nou, eigenlijk gaat het over de mooiste dag van je leven. Dat ze geboren wordt en dat er een hele mooie toekomst voor je weggelegd is. En dat het uiteindelijk, eigenlijk het tweede couplet is dat je op een herfstdag, dat je eigenlijk iets hoort wat je eigenlijk helemaal niet wil horen. En dat eigenlijk alle dromen eigenlijk in duigen vallen. En dat alle dingen die je eigenlijk gepland hebt samen, weet je, dat het allemaal onzeker is. En eigenlijk gaat het daar een beetje over. Maar ja, dat kan ook in een relatie zijn. Dat kan voor iedereen kan er wat zijn. Het is een heel mooi en een heel integere nummer is het. Mooie opbouw en een lekker meezinggehalte. Het heeft van alles wat. En echt een nummer wat bij mij past. Je staat achter iets en ik vind het heerlijk om te zingen. En vooral om mooie dingen te maken. En eigenlijk was de zingen stond gepland voor de zomer. En we hebben dat al een klein beetje al naar achteren toe geschoven. En dit was het juiste moment om gewoon weer te starten. En ik heb een hele goede crew achter me nu. We hebben een nieuwe keuze gemaakt om gewoon met een nieuw management, nieuwe mensen gewoon de strijd aan te gaan. En die gewoon alle andere dingen allemaal voor hun rekening nemen. Dus management, begeleiding en studiowerk enzovoort. En ik mag me eigenlijk gewoon nu helemaal vol op het zingen gaan zetten. En dat is mijn ding ook.